Roadtrippers wordt mede mogelijk gemaakt door Mentos Breeze. Stay fresh. Deze aflevering in Roadtrippers. Pak maar eerst moeten we nu dus 9,5 uur midden in de nacht in Sevilla door zien te komen. Het wordt nog verdomd lastig, man. We komen hier echt last minute aan, weet je? Ja. Ik kan het niet meer, man. Ik ben helemaal naar de kleren. Er ligt dus nu een gast naast ons. Als hij één onvertogen beweging maakt, stomp ik hem zo hard neer dat hij zeker die eerste bus niet gaat halen. Ja. 2 teams. Zonder geld. Zonder hulp. In een strijd om kilometers. Wie komt er in 20 dagen zo ver mogelijk weg van het startpunt? Dit is Roadtrippers. Vorige week kon je zien hoe Team Veronica na het zware verlies van Tess Sevilla uit probeerde te komen. Maar de jongens zitten vast. Team Stuk TV zet ook alles op alles en neemt een enorm risico door al hun budget in te zetten op vliegtickets die ze uit Turkije moeten brengen. Gaat het lukken? Team Veronica bevindt zich nu in Sevilla op 1870 kilometer van het startpunt en Team Stuk TV is in Antalya op 2611 kilometer. In Sevilla valt de avond en Team Veronica komt aan. 10 uur geleden waren we hier gewoon. Weet je hoe slecht je dan gereisd hebt? Als je na 10 uur klote violen gewoon op precies dezelfde plek bent. Moeder Maria. Over 9,5 uur vertrekt de bus naar Algeciras. Maar eerst moeten we nu dus 9,5 uur midden in de nacht in Sevilla door zien te komen. Ja, gaat het de jongens nog lukken om een slaapplek te vinden? In deze donkere, koude nacht. Hola, buenas noches. We are looking for a room, but no money. Ik vrees dat dit dan toch de eerste nacht wordt dat er volledig doorgehaald moet worden. Helemaal top. Uiteindelijk kiezen de jongens voor een duister, donker hoekje, maar ze zijn niet alleen. Dit is echt... nu voelt het dus gewoon hopeloos, nutteloos. Er ligt dus nu een gast naast ons. Aan jouw kant? Aan mijn kant. Ja. Die gewoon randomly naast ons is gaan zitten. Ja. Dus als hij één onvertogen beweging maakt, stomp ik hem zo hard neer dat hij 8 dagen niet weet waar hij is. Dat hij zeker die eerste bus niet gaat halen. Ja. Rio. Ja. Ja, daar zit je dan, met zo'n ongure gozer naast je. Op zoek naar een andere slaapplek dan maar. Oké, laten we spullen pakken. Ja. En gewoon weer een beetje de mensheid opzoeken, want anders... Ik kan het niet meer, man. Ik ben helemaal naar de kleren. Daar lig je dan, moederziel alleen, in een Spaans bushokje. Ondertussen gaat het bij de jongens van Team Stuk TV ook niet echt soepeltjes. Ze willen weg uit Turkije, maar het is nog niet zo makkelijk om een last minute vlucht te boeken. Ik ben zo klaar met Turkije, dat wil je echt niet weten. Het wordt nog verdomd lastig, man. Hoezo dan? We komen een beetje op het laatste moment aan. Wat? Tickets naar Bangkok! Nee. We gaan naar Bangkok! We gaan naar fucking Bangkok! Nee. Ja! Bangkok? Dat is nog lekker voor de kilometerstand. We gaan naar Thailand! We gaan fucking naar Thailand! Echt? Ja! Yes! Nee! Bijna al het geld is op. Ja. We hebben nog 69 euro over, maakt me geen fuck uit. We vliegen naar Thailand! Bangkok! Ja! Ja, dat kost wat, maar dan ga je wel even naar de andere kant van de wereld. En dat is goed voor de kilometerstand. Team Veronica ligt ondertussen nog steeds in dat zielige bushokje. Ik zweer het, je gaat zo door voor een echte zwerver, hè? Mijn moeder gaat zich Kapot schamen. kapot schamen. Kaartje kopen Algeciras? Ja, naar Marokko. Hola. Hola. Algeciras? 2 tickets. 39 euro. Valt nog mee. 39 euro. Hola, Algeciras. Een paar minuutjes zitten in de bus, jongen. Gaan we een ander continent in, hè? Dos. Hartstikke idee. We hebben weer een Mongool van een buschauffeur. Ja, het blijft een feest, hè? Blijft een feest. Ja, oké, maar loop nou niet zo te zeiken op die buschauffeur. Jullie gaan mooi wel, zoals je zelf al zei, naar een ander continent. Nou,
na 2,5 uur in de bus te hebben gezeten, zitten we bijna in Algeciras. Ik hoop dat we de boot snel kunnen pakken, want hoe sneller we in Marokko zijn, hoe beter. Hoe sneller, hoe beter inderdaad. En Marokko, dat is best een mooie bestemming, jongens. En goed voor de kilometerstand. Aan het hangen, 2 personen. 100 euro. 100 euro? Jongens, doe nou even een beetje zuinig met dat budget. Ik wil gewoon niet meer. Nee? Is het helemaal erin. Helemaal klaar mee. Gisteren op de fucking straat geslapen. Nou weer op een boot naar een land zonder geld. De mannen zijn uitgeput, maar zitten eindelijk op de boot. En dan komt er ook nog eens een verrassend telefoontje. Simon. Met wie? Hey. Oh. Hallo. Slecht. We zitten er echt helemaal doorheen. We hebben vannacht op straat geslapen, het geld is praktisch op. Dus eigenlijk is alles een beetje kut, zeg maar. Maar dan? Niet waar. Komt ze terug? Niet waar. Yes, lekker. Die hadden we nodig hoor. Zo, ja, die hadden we echt zo hard nodig deze. Oh, we kunnen weer door. Doei. Tess komt terug. En alsof het nog niet genoeg is, krijgt Simon meer goed nieuws. Mijn zus is op dit moment in Marokko. Die is getrouwd met een Marokkaanse jongen. En hij, nou ja, blijkt dus, hij belde net op. Hij zei, wanneer komen jullie in Tanger aan? Ik zeg, nou, over een uurtje of 2. Hij zei, nou, bel me als je daar bent. Vrienden van me vangen jullie op. Zorg dat jullie vanavond te eten hebben. Zorg dat jullie vanavond een slaapplek hebben. Alsof er een soort van kleine last, nou ja, voor mij dus een grote last van mijn schouders valt. Zo, Tess komt terug, eten geregeld en een nieuw continent. Deze telt dan die magie van afstand, dan ben je in Afrika. Wachten. 3, 2, Afrika! Kijk, Afrika. En alsof dat nog niet goed nieuws genoeg is, mogen ze ook nog eens gratis meerijden met de taxi van een paar mensen die ook op de boot zaten. We zitten nu dus in de taxi. 5 man, 6 man. 2 Australische gasten, een Engelse Marokkaan. Maar als het goed is, hebben we dadelijk eten als we in de stad zijn. Kijk, dat loopt soepel bij Team Veronica. Laten we even kijken bij de mannen van Stuk TV. Die liggen op het vliegveld te slapen omdat ze naar Bangkok gaan. Alleen Thomas heeft het zwaar. Ik kreeg net een soort zweetaanval op het vliegveld, waardoor ik echt niet kan slapen. Ik zit er nu echt even doorheen. Het is gewoon zo zwaar. En voor het eerst in mijn leven heb ik ook heimwee. Ik mis gewoon mijn vrienden waarmee ik hockey op een zondag. Mijn broertje, mijn zusje, mijn broer, mijn moeder, mijn vader. Maar weet je, ik heb 2 vette gasten bij me. Het gaat sowieso goed komen. We worden af en toe knettergek van elkaar. En dan beuren we elkaar toch weer op en dan gaan we gewoon door en dan gaan we gewoon bikkelen. Ja, Thomas, that's the spirit. We gaan tenslotte wel naar Bangkok. Goedemorgen, hè? Goedemorgen. Ik heb heerlijk geslapen hier op het vliegveld. Ja, jij wel. Ik niet. Maar we gaan ons even opfrissen, want we hebben de vlucht naar Bangkok. Mooi. Tijd om even te douchen op het vliegveld. Ja, zullen we gaan? Giel is ook klaar voor ziek. 3 tikjes naar Bangkok! Let's go! Zo, helemaal opgefrist en klaar voor Bangkok. Ja, vliegtuig! Ja, vliegtuig! Hou eens op. Hou eens op. En na een ontspannen vlucht is Team Stuk TV nu op 9157 kilometer van het startpunt in Thailand. Thailand! Ik weet helemaal niks van het land. Ik ook niet. Ben hier nog nooit. Ik ook niet. Ik ga even budget wisselen. Ik heb de pot gewisseld. Dit is 69 euro. Maar 69 euro en dan zit je in Thailand waar je niemand kent? Oké, succes. Toevallig weet ik dat Thailand echt geen fuck kost. We pakken nu een tram of een trein naar het centrum. Nee, het kost misschien geen fuck, maar 69 euro, het vliegt wel zo je zak uit. Ik krijg ook plastic dingen terug. What the fuck is dit? Ik ben benieuwd man, wat we gaan zien nu. Ik ook. Ik ben zo ontzettend benieuwd naar die stad. Veel verhalen, veel mooie verhalen. Ja. En eenmaal aangekomen
aangekomen in Bangkok willen de jongens graag naar het centrum. Maar hoe kom je daar? 5 euro. 5 euro en dan gaan we naar het centrum. En dit is echt Thailand. Zitten daar in het fucking tuk-tuk. Welkom in Thailand! Willen we het rivier oversteken? Ja, hier een bootje. Hoeveel kost dat? 1 euro, gast. We hebben serieus voor 3 euro een privéboot. Hoe chill is dat? Heel chill. Echt heel chill. Rockstar bitch, call me Elvis. Bangkok is echt groter dan je denkt hoor. Bangkok is echt een grote stad. This the crazy shit in the club. Sis in the club. We staan nu in het midden van het centrum van Bangkok. En eerste indruk? Dit is echt bizar. Echt vet. Ik vind het echt prachtig hier hoor. Ja, heel erg cool. We gaan nu even kijken waar we heen gaan. Maar Team Veronica gaat ook lekker, want Tess komt terug en we zijn in... Nou, kom maar Simon. Marokko! Let's go! Good meeting you. Man, it's alright man, you too, Thank you for the ride. Thank you for the free taxi. That's not a It problem, was really man. nice. Ja, toch mooi zo'n gratis taxirit. Maar het wordt inmiddels al wel donker, jongens. Welkom in Marokko. Het weer is goed, deze stad, dit land is zo ongelooflijk tof. Ja, ik voel me even goed man. Simon en JJ komen ook Badr tegen. Dat is een kennis van Simon en daar mogen ze vanavond overnachten. Nice to meet you. You Badr? Mounir? Ja, ik vriend Mounir. Ja, Badr. Oh, nice to meet you. Badr is dus een vriend van mijn zwager. Die hebben wij een berichtje gestuurd. Die zegt van nou, we gaan mensen helpen en shit. We gaan mensen naar je toe sturen. Dus hij heeft Badr's nummer gegeven. We hebben hier afgesproken en hij gaat dus nu iets eten geven en een mooie slaap. Nou, JJ, Marokko, dat is toch best aardig, hè? Eerste indruk Marokko. Eigenlijk alleen maar vriendelijke, lieve, leuke mensen die ons alleen maar willen helpen. Ja, ik hou ervan hoor. Ik word er heel happy van. En na de hel van de afgelopen dagen is het fijn om eindelijk eens een keer lekker te vreten. Salam alaikum, mijn vriend JJ. Hoe vet is dit? We zitten nu bij Badr thuis. Ja, Zonder Hari, gewoon Badr. gewoon zonder haria. Ja. En ik denk dat we daar ook even wat eten en drinken krijgen. Hoop ik ook. Maar het is zo lekker Marokkaans. How do you say bon appetit in Moroccan? Bismillah. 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 Oi, oi, oi. Ik durf niet als eerste. Ik schaam me dood. Dus het is zo lekker. Ja. Ga zitten, pik, neem een hapje. Welkom in de hemel. Bismillah, jongens! Ik denk dat wij juist by far de beste maaltijd van deze trip op hebben. Wederom iemand met niet zoveel centjes, maar wel alle gastvrijheid. Insane. Matjes neer, slaapzakken neer, morgen Tess ophalen. En voor nu zeg ik, welterusten, oftewel, slemma. Slemma. Welterusten, Team Veronica. Laten we even kijken naar de eindstand van deze aflevering. Team Stuk TV zit op maar liefst 9161 kilometer van het startpunt in Bangkok. En Team Veronica is in Tangier, Marokko op 2030 kilometer. Dit zie je volgende keer in Roadtrippers. Ja, gewoon een schorpioen te eten. Dit is pas Marokkaans. We gaan nu op weg naar het vliegveld, onze Tess ophalen. We worden nu dus meegenomen door de politie. Fuck. Simon gaat niks betalen hoor, op Tieven. Wil jij kans maken op het Mentos prijzenpakket met een indoor skydive in Roosendaal met Team Stuk TV? Spot dan de verborgen Mentos Breeze Gun Pack in deze aflevering en klik hem aan. Roadtrippers werd mede mogelijk gemaakt door Mentos Breeze. Stay fresh.